Ja jongens, het bootje lim. Ik ga er weer zitten. Lekker man. Tjus al heel nou? Oh shit, not good. Dit is helemaal niks meer, hé. Lijkt wel piratenvaart, een piratenskip. Maar shit. Oh no. Oh, wat had die bandje dat al je mooi makken, jongens. Shit. Goeiemorgen en naar je vlog. Ja jongens, daar ben je nou hè. Wat zie je hier al heel nou? Van waar die boot? Van Paken Beppe, hè? Die zijn bij de makkerwesten, die kunnen we hier erop halen, hè? Ja, we zullen Jelke en Saak zullen de boot en weer rondvaren. En hier doen ik in aan naar de havenwetter heen. Dan pikken we hun daar weer waar. Die is weer helemaal simmerkleer maken. Hallo! Wat zei ze? Wat voor dikke? Ken dat nou? En hoe is het met hem slipje? Maar kan me daar even zien. Hoe lijkt het daar? Oh, lekker koesbedjes. Ja, ik vind hem aan mijn neus stond. Ja, daar is toch die mooie litteken van hoor, hè? Hast altijd nog een tinken onder boord van Paken Beppe, hè? En hoe is het met Paken Beppe slipkamer? Of daar even zien? Een zeetje. Nee, maar alleen een poetsbeurtje, hè? Maar dan kunnen we van Simmer wel lekker varen, jongens. Kom de zin in? Heb ik lucht? Het is wat juster daar, hè? Ik had de zonnebril ook nog op trouwens, dat scheelt ook. Het scheelt ook de helft. Ik denk, wat is hier al je donker? Maar ik heb de zonnebril nog op. Shit, ik heb wel een gedienstje, want dat is me niks. Oh, dat kan toch. Tada! Je kan wel eens over het sliepen, dit is helemaal clear. Ja. Ga zo weer zin van het simmer op een boord heel nou. Perfect. Oh nee, daar moet een batterij in. Er kan een vervanging. Nou, Zaken en Jelke zullen varen. Ieder en ik rieden naar de oren gaan met erin. Maar het is maar een heel iets stukje varen, hè? Maar er zit bladen wat wien, dus. Ik wil maar het zaken varen. Oh, maar maybe hij dat het handig is. Want hij met lekker handen vrij. Ik denk net dat het handig is. Ja, doe het. Trillenstuk helemaal. Oh ja, die boekschroef ook nog, hè? Echt nog. Ideaal. Je hebt er nooit eens broekt, denk ik. Nee. Is een boekschroef in kaam. Heb je dan nooit eens broekt? Dat werkt wel handig. Ja. Oh, dan is het lood een beetje spannend. Ja. Nou, we gaan naar de wal en dan stappen we in de auto en dan gaan we naar de Orenhaven. Dan halen we de zaken daar weer op. Zullen we dat doen? Ja, we gaan naar de Orenhaven. Nou, daar gaan ze. Ja, in de auto zullen we naar de Orenhaven, naar de Verste gaan. Zullen we ze weer ophellen. Waait aardig, jongens. Nog net zo makkelijk om aan in het vak te komen. Al die minibootjes, ja. En beurtenboten. Ja. We hebben een beurt. Maar waar moet je ze erom komen? Shit, er komt wel een boot, maar dat is er nog net. Zie je een orenboot? Zie je dat? Daar, in de bocht. Zie je daar. Oh, bootje. Daar komen hij en Zaken aan bij die kant. Ja. Wordt dezelfde kleur. Echt een witte boot, hè? Ja, klopt. Dat klopt. Ja. Nou, wij wachten tot ze erop komen. Komt nog een grote boot dan ben ze echt net. In de vierde zie ik zo. Daartussen terug. Tussen die twee. Ik zie in de vierde al. Ja jongens, het bootje lim. Ik ga er weer zitten. Lekker man. Zie je al heel nou? Kom eens de Lord. Nou, zoals ik zei, het waait wel, maar het is wel lekker waar jongens, hè? Dus ik ga er wel weer zin in het simmerwaar. Ja, daar komen ze aan. Zussen jullie? Kom ze aan. Zussen, staan we zwaaien. Nou, even achter de perkloos. Shit, daar ben ze. Nou, zullen we gauw naar het vak, want men moet even helpen bij oorlezen, hè? We gaan naar het vak dan. Wee. Nog harder, nee jong. Zo. Ja, dit vak maar wennen. Dat is hè? Dat is snel, hè? Nou, daar hebben we hem al.
Ze hebben even touwtjes eraan. Ja, ik kom zo binnen. Hallo, de boot in er. Hier. Ja. Ja, we zullen hem even vastzetten en dan is het weer op zijn eigen aanplak. Zo. Nou, daar weer er weer jullie. Bootje. Bootje. Kom straks. Ik wil even op die zakers. Nou, we kunnen gewoon heen rally, maar we gaan niet meer op een boot. Een keer dat het echt mooi waar is en het ze het waait, dan gaan we een blok om te varen. En dat er weer skien is. Ja, maar dan moet er eerst even skien en alles moeten we in. Nee. Zullen we dat al praten? Ja. Ja, dat doen we. Dat is een goede deal. Oh jee. Oh shit, not good. Dit is helemaal niks meer, hé. Lijkt het een piratenvlag, het is een piratenskip. Machine. Oh no. Leuke thumbnail misschien. Het bootje is te plak. Nou, we zijn weer door nog correct even een stukje keurje terug naar wat. En even een hapje eten. En dan maar we er weer in Broeksterwoordje. Yes, yes. Lukt het, jongens? Zit die een raceauto hier nou? Hey. Nou, we kunnen hier wat eten of daar verderop. Visje eten. En dan hebben we hier wat heid wel. Die komt er zo aan. A few moments later. Ah, goeie. Wat hast u daar voor moois? Laat mij maar eens even zien. Ik ga een hele prutje vinden. Oh, wauw. Ja. Mag ik hier? Zaken doen maar steeds. Ah, zaken. Oh, lezen. Hé, welke is het nou? Krijg ik hier? Maar net de onderkant de bot beet hoor. Want er zit wel wat. Sure. Net hier aan de onderkant. Als je naar mij. Net hier aan de onderkant de bot vast houden. Er zit al een beetje vieze prulling. Dit stakje kan ze wel beet houden. Dat doe ik echt lekker. Oh, ja. Deze is van mij en deze van mij. Gaan we al hierin? Dat is leer. Hij krijgt nog iets, hè? Dat is leer. Kijk, eindjes, hé. Ga weer eens zien. Sure. Ga weer eens zien. Zet ons del, joh. Ga eens even zien. Kwaak, kwaak. Misschien wel aaien. Heel rustig in erin, net skrikkelen. Dat jij net zegt. Hallo jongens. Ik denk dat het zo eik is. Ik vind het een beetje spannend. Het is wel heel mooi tegen Bichien, hè? Hallo. Ja, ik ga nu weer naar het bed. Dan gaan ze weer even zwemmen. Denk je dat? Ja. Is maar lekker zwemmen. Lekker zwemmen. Ik wil lekker vis eten. Ja. Doei. Doei. Doei, schatjes. Lekker eten, jongens. Kijk wat die. Oh, dat vind ik. Dat ruil je wel. Ja, die delen maar zo. Lekker Lekker niet, hè? Denk erom. Hey, kijkies. Beestje heb ik nou weer niet. Gaan ze weer eens een stintje staan? Oh. Oh, een hen op een dik. Oh, dat kan je. We doen eerst de stintjes van deze, dat we dan de beestjes. Oké? Ja. Nou, wat hij te zwieren met hem. Maar hij doet de liedjes erbij lezen, heel daar. Tja, zie je maar een mooi plakje. Die is mooi vies. Oh, wat had die bandje dat al je mooi makken, jongens. Zo, tja. Oh, wat gezellig dit, zees. Hoppatee. Blijf nog in, Hilda. Was toen die nog bij? Ja. Het is haar ik maken. Nou, zie je maar een mooi plakje. Dat Dat is was zwier. Ja, dat is ook zwier. Nee, wie het? Oh, wie het? Komt er de bak van de... Nou, is dat een mooi getinkplakje van Diesel? Ja. Ja, toch? Ja, toch? Maar we hebben een fotomaatje. Zetten we die in de familie. Heb ik een orenbandje, zeg als je hoe we het maken hè. Dat is wel leuk. Nou, mooi plakjes hè. En van mij heb je er gewoon die honger gehad. Maar ze zien. Nice die. Ga ze niet wat. Oh, Ilde, laat die maar lezen, schat. Laat wel lezen. Ja. Dat Dat is maar voor. is die net mooi? Nee, ik snap het wel. Die gaan we net schilderen, hè? Zo, weg ermee. Kom maar jongens, eten. Kom maar schatjes. Lekker eten, lekker eten. Eet maar op. Eet maar op. Hallo. Hey. Ik heb echt hier. Oh, handje de voorste. Zit ik wat in? Lekker eten, toppers. Pikte er op die? Ja. Nou, je biedt net. Je wil eten. Dat is er niet wat.
Met Linda Geitje nog wat heet, denk ik. Oh, net alles eraf vallen. Doe ik dat even dan? Ja, maar wel. In hand is ze lastig, hè? Ja. Lekker eten, jongens. Kriem weer klaar, hè? Die gaat nog wetter. Ja. Nou, dat weer het alweer. Ga je weer in de achtbaan, Hilda? Dat is mij? Ja. Ja? Doe eerst. En doe eerst maar erin. No, man. Oh, wacht op mij. Oh, wacht op mij. Mag ik bij mij? Ja. Oh, doe wat. Ik denk je een Fiat mee, hé. Ik denk je een Fiat mee. A few moments later. Wat? Nee, wat hebben we van de morgen eerst die? En eerst hebben we de boot. Waar had er op vaart? En wie had ze weer ophellen, hè? Toen hebben we visje. En wat hebben we nou ook die? De chintjes van Diesel en de beestjes niet nieuw. Ja. Ja. En wat zei ze dan? Voelt het nou? Maar wel uit Diesel. Ja, Diesel is niet meer, hè? Diesel is overleden. Diesel is overleden. Nou hebben we een mooi stier maken, dan kunnen we Maar altijd op. waar is Diesel onder? Ja, Diesel is voort. Maar welke... Onder de groen. Voort. Maar welke stier? Ja jongens, het is toch wel wat lastig van die baan. Hè? Dan, waar is die nou niet in? Maar ja, ze leren ze er direct mooi mee omgaan. Ze had ik mooi die stien maken. En ja, ze leren ze toch echt dat echt bij het leven is, zeg maar. Hey, wij zo'n vond dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenkom heen en via het net de chill op te downloaden van die tablet of telefoon. Want een nieuwe chitsvlog. Hey hoi.